We zijn hier vandaag in Beernem bij meubelfabriek Bouwens NV. Met een jong dynamisch team proberen we alle dagen te werken aan verbeteringen, maar ook aan ons groen imago. En als je de meubelindustrie een beetje kent, dan weet je dat de meubelindustrie een zeer energievretende apparaat is. Nu, onze meeste fabriekshallen, 70.000 vierkante meters groot, zijn verlicht met TL-lampen, met kwikdamplampen. En daar keken we naartoe en zeiden we van oké, dit moet beter kunnen. Dus dan zijn we de markt opgegaan op zoek naar partners die voor ons het verlichting zou kunnen bekijken. En dan zijn we op Insatec en Trilux terechtgekomen. Het project hier bij Bouwens in Beernem heeft het wel bijzonder gemaakt in die zin dat er wel heel wat uitdagingen waren. Uitdagingen in de zin van hoogtes, bereikbaarheid boven machines, ook op hoogte. De verschillende lichtsterktes die we overal nodig hadden, dus die hebben we vooraf heel goed in kaart moeten brengen. En verder ook, heel het bedrijf is voorzien van een goede ventilatie, wat dan ook met zich meebrengt dat daar ook wel een aantal punten zijn om het moeilijker te installeren. Maar uiteindelijk zijn we er goed uitgekomen en hebben we alles netjes kunnen ophangen. De samenwerking met Bouwens en Trilux, een van onze hofleveranciers, die liep heel goed. Vooraf veel communicatie. Dat zorgt ervoor dat er achteraf minder problemen zijn. Dus we hebben heel wat meetings vooraf gehad om alles eerst goed in kaart te brengen. En om dan te zien wat zijn de noden van de klant en dan daarop inspelen, samen met de techniek van Trilux uiteraard en de implementatie door Insatec. Het is vrij heterogeen met heel veel magazijnen, heel veel productieeenheden die eigenlijk allemaal een specifieke hoogte, lengte, breedte hebben. Uiteindelijk hebben we hier gekozen voor het E-line systeem als basis met een stofwaterdichte kap IP50, omdat we hier toch zitten in een meubelmakerij waar toch vrij veel stof is. In aanvulling hebben we dan verschillende plaatsen die eigenlijk nog beter tegen het stof moesten beschermd worden in de Aragon Fit uitgevoerd. Dat is een half waterdicht toestel dat een IP66 graad heeft, dus veel stofdichter nog dan de E-line systeem. Voor iedere afdeling kan de lichten individueel aangestuurd worden. Bepaalde hallen hebben meer licht nodig dan andere. Dit is zo ingesteld, dat kunnen we zelf ook nog gaan wijzigen. Maar voor ons zit er een zeer grote besparing op dat er ook bewegingsdetectie is. Het tweede die daar heel leuk aan is dat er ook daglichtsturingssensoren op zitten. Wat wil zeggen, als het putje zomer is en de zon schijnt en er komt heel veel licht naar binnen, dan gaan ook onze lichten gaan dimmen, wat een mooie energiebesparing oplevert. Wat mij trots maakt is dat wij als toen nog jong bedrijf toch het vertrouwen van Bouwens hebben kunnen winnen. Door onze aanpak, door onze totaalaanpak, door onze ontzorgende aanpak. Dus dit project maakt voor ons wel speciaal dat we toch een mooi project van een grote omvang in de Westhoek, om het zo te noemen, hebben mogen realiseren. En van daaruit hebben we dan ook wel een voet kunnen afdrukken hier. En ondertussen hebben we in de buurt ook al verschillende mooie projecten kunnen realiseren. Mede dankzij de mensen van Bouwens, want we hebben ook klanten gehad die hier al ter plekke zijn komen kijken naar de verlichting.